Elaine, 15e na de cross en de dressuur. Tevreden? Ja, ik ben heel tevreden. Het was echt best een moeilijke cross. En de tijd was heel lastig te halen. Dus ik heb echt mijn best gedaan om goed door te rijden. En dan foulen ze op 10 seconden over de tijd. En dan best tevreden zijn. Ja, ik zag je aan het einde van de cross. Dus vanaf de hindernis 19-20 daar. Ongelooflijk hoe jouw paard bleef galopperen. Ja, ze had goed de vaart erin. En ik had zelf ook wel echt de klokken in mijn hoofd. Ik dacht, ik moet echt proberen binnen de tijd te rijden. En dat laatste stuk was natuurlijk super mooi, goede bodem, goed stuk gras. Dus ik dacht daar nog even extra gas erop. Ben je ergens nog in de problemen gekomen onderweg? Nee, viel eigenlijk wel mee. Tenminste, ik heb wel één vlaggetje meegenomen. De linker vlag van 6B. Maar ik heb wel aan de goede kant gesprongen, gelukkig. En verder liep het eigenlijk zoals we gelopen hebben. De cross leek zwaar. Viel je dus mee? Nou, hij viel niet mee. Ik heb gewoon een heel goed paard. En ik heb zelf ook een beetje de goede kant op gestuurd. Nee, ja, het viel zeker niet mee. Het was echt een hele moeilijke cross. Alleen, ja, het liep gewoon heel fijn. Wanneer merkte je dat het zo fijn begon te lopen? Nou, eigenlijk al vanaf de eerste twee hindernissen. Dat voelde gewoon heel fijn aan. En toen heb ik gewoon zo doorgereden. En dat geeft dan ook vertrouwen om overal de kortste weg te rijden? Ja, zeker. Ik heb eigenlijk altijd al met Vira gewoon de korte weg genomen. En vaak is het voor die paarden ook nog zo dat op het moment dat je een alternatief rijdt, dat je ze dan een beetje het initiatief bij ze weghaalt. En ja, Vira die pakt eigenlijk altijd zo goed aan dat ik gewoon overal rechtuit ga. Oké, morgenochtend de veterinaire keuring. Ik neem aan dat je Vira al even hebt bekeken. Is het topfit? Nou, ik heb Vira ik heb er nog niet op gedraafd. Dat ga ik zo doen. Want ik heb natuurlijk pas om 17:45 klaar. Dus ze mag nu heel even uitrusten op stal. En we gaan zo gaan we kijken. Oké. Hey, en voor morgen heel veel succes. Ja, dankjewel. Hey.